Het nije Tialf maar 2 banen krijgen. Dat is al eerst het voorstel van een stuurgroep die het plan uitwerkt voor de vernijbouw van het Tiestadion. Eén baan is bedoeld voor wedstrijden en recreatierieders en de andere als permanente trainingsbaan voor de topsporters. Dat is een soort verlet van wijze. De gemeente Ljouwert is het nije bezuinigingsmaatregels van de Harmonie. De Stedskouwbarg stevend al op een kwart van enkele ton. De laatste jaren had de gemeente al 1,3 miljoen bijdroegen vanwege te kwatten. Verlien hier nog is er flink bezuinigd om uit de rede cijfers te komen. Het zwit van Grutte Pier is onderwijs naar Rotterdam. Het is voor het eerst in de geschiedenis dat het 2 meter lange wapen Friesland uitgeeft. Het zwit wordt begelaat door schoolband uit Kim Zwit dat de vrijheidsstrijd erbij komt. Het Fries Museum leent het uit voor een piratententoonstelling. Alle Nederlandse deelnemers aan de Olympische Spelen binnen juist er in de rij in Amsterdam symbolisch oerdroegen aan het NOC-NSF. Onder de 128 sporters binnen het 10 Friezen, Lico Stunner Epke Zonderland, Sieler Pieter-Jan Posma en hutfietser Wim Stroetinga. De Spelen beginnen op 27 juli. Joen en vannacht komen er tonger en rijnbuien, maar letter wordt het droog. De temperatuur leidt om de 18 graden heen. Morgen hield hij het warm waar en geregeld flinke rijnbuien. Het wordt al zo'n 26 graden.